Goeiedag iedereen op een nieuwe fietsroute. Eerst wel nog een leuke informatie. Dus op de Koolstraat nummer 7 te Hulst kan je ook fietsen huren. Natuurlijk best vooraf even bellen of reserveren natuurlijk. Dus de Koolstraat nummer 7 is gelegen vlakbij het busstation van Hulst op een enkele minuten wandelafstand. Zie hier nog even de informatie. Zo, mijn bestemming van vandaag is de Nieuwe Zeedijk. Hier is de locatie van het Klein Eiland, een pracht van een natuurgebied. Dus ik ga via deze route hier. Dus ik kan vertrekken via Hulst busstation, als u een fiets huurt, eventueel de Koolstraat. En dan via de polders, langs de Hulster Nieuwlandsdijk. En zo altijd maar rechtdoor. En hier aan de omgeving van de Luntershoek start mijn videoreportage. Zult u de beelden zien met de nodige commentaar. Ja, het is een route van een 8-tal kilometer. Dat gaat redelijk vlug. U kunt ook via de andere route gaan hier. Via de Hogeweg, maar dat is wel iets langer. Een 9-tal kilometer. Er is ook een mogelijkheid natuurlijk om deze route te gebruiken om te gaan en terug te keren via de andere route. Dan gaat u terug Hulst binnen, eventueel via het Stationsplein. Doet u hier deze ring en komt u terug aan de Koolstraat of eventueel het busstation. Dus mijn keuze gaat nu naar deze route en ik zal starten mijn video hier op deze locatie. En ook wat het fietsen betreft, hier in Zeeland, als je afstanden doet van 10 tot 20 kilometer, heb je absoluut geen elektrische fiets nodig. Ik zeg, een gewone stadsfiets is voldoende. En zal je ook wel maximum plezier geven en sportervaring. Hier is er ook een markering, fietsnetwerk Zeeland nummer 44. Ja, momenteel hier is het een 4-tal graden. Dus wel een redelijk droog weer momenteel, maar bijzonder aangenaam voor te fietsen, te wandelen. De streek is geweldig hier. De absolute rust. Luntershoek. Mensen van de streek kopen hier ook wel regelmatig, dus ja, aardappelen, ajuinen. Het is natuurlijk wel niet het geschikte zaak om mee te doen als dagtoerist natuurlijk, maar wel even hier voor de buurt. Iemand hier enkele dagen verblijft of hier woonachtig is, altijd interessant deze zaken hier aan te kopen. Dus de prijs hier €5,50 voor 10 kilo nieuwe aardappelen. De ajuinen €3 voor 5 kilo. En dan hier ook 5 kilo aardappelen €3. Dus ook hier zo een zelfbediening en dan kunt u betalen. Zoals alle andere punten via de brievenbus met gewoon kasgeld. Ja, je hebt ook andere locaties waar je kan appels en peren kopen. Dat is natuurlijk wel meer geschikt als dagtoerist om dergelijke zaken dan mee te doen.
bijzondere mooie hoek. Ja. Hier het eindpunt van de Luntershoek. Je zal zo duidelijk zien waarom dat ik deze locatie gekozen heb. Hier is het absoluut de top van een natuurpunt. Hier ben ik op de Nieuwe Zeedijk. Dus dit is een locatie om absoluut langs te komen. Je hebt hier zo'n stuk, laat ons zeggen, natuureiland. Bijzonder prachtig. De vogels, de rust dat er hier aanwezig is en voornamelijk ook wel de sfeer. Goedemorgen. Mensen komen hier vissen. Ook vaak mensen die hier komen rusten. Maar ik zeg, het is ongelooflijk. Het water, de frisse lucht hier. Hier nog een mooi zicht. Vervolgens zet je hier je fiets en kan je rustig een wandeling gaan maken hier in het bos. En nog altijd met de prachtige omgeving. Ja, en het kan heel het jaar door. Hè. Ik zeg, een goede warme jas meebrengen, een muts, handschoenen en je kan hier rustig op pad. Ik ga hier nog even terug naar de andere kant. Ik zal even daar op die heuvel gaan. Ook voor het mooie uitzicht. Ja, ik ben boven. Zoals je ziet hier. Een pracht van een panorama. Zoals zie je hier voornamelijk wat boerderijen. En soms ook wel een keer een afgelegen woning. Hier terug zicht op de route. Vandaar kan ik nog even verder gaan. Ik ben ondertussen tot deze locatie hier, dus hier aan de linkerkant heb je dus een bord. In is Weeklein Eiland, hier mag je dus niet door. Verboden toegang.
Er is dus wel een mogelijkheid hier aan de rechterkant. Dus hier is wel toegelaten en ook de nodige informatie hier. Welkom, vrij wandelen op wegen en paden, honden aan de lijn. Ja, motorvoertuigen en bromfietsen niet toegestaan, paarden niet toegestaan. Betreden op eigen risico. Op deze locatie maak ik ook dus geen dronevlucht. Gewoon omwille van de reden, dat stoort ook aan de dieren. Dus als je te dicht bent bij vogels en zo, kan dat de omgeving verstoren. Dat is ook altijd wel een belangrijk punt. Normaal gezien is het ook wel aangeduid met Natura 2000 op de kaart. Beschermgebieden, maar deze locatie heb ik nu niet zien staan op de Natura 2000 vermelding. Maar bon, ik zeg, het blijft ook gezond verstand. Je ziet daar ook wel de trekvogels daar. Pracht van een beeld. Zo, ik ga terug naar de openbare weg voor de volgende locatie. Dan even verder hier kom je aan een tweede meer. Opnieuw de prachtige sfeer hier. Op het eindpunt ben je hier aan de Hogeweg. Dan ga je feitelijk terug in de richting van Hulst. Dus de mogelijkheid vanuit de Hulst busstation, dus de volledige tour hier te doen, terug te keren via deze route of ook andersom. Dan via de kanten van het stationsplein en dus deze route te doen en te eindigen daar aan het eiland en terug de route langs de andere kant naar Hulst. Zo, beste mensen, ik hoop dat jullie genoten hebben van deze fietsroute, van de leuke beelden. Ik zou zeggen aan iedereen, blijf mij ook volgen op mijn persoonlijke fanwebsite mediamen5.nl. Maak ook eventueel een YouTube-account aan, zo blijft u op de hoogte via de mail van de nieuwste video's. Dus alles wordt gratis en vrijblijvend gedaan uit hobby. Tot de volgende keer.